In 1222 gebeurde in Meerssen het bloedwonder. Tijdens de heilige mis vergat een priester water en wijn in de kelk te doen. Een stem zei hem toch door te gaan met de eucharistie. En zo waar, bij het breken van de hostie vloeide water en bloed uit de hostie in de kelk. Het was dus de stem van God geweest die voor dit wonder zorgde. Het is eigenlijk een heel, voor Meerssen althans, een heel belangrijk wonder geweest. Omdat vanaf dat moment niet alleen de mensen uit de parochie, maar ook vanuit de verre omstreek, eigenlijk heel veel mensen hier naartoe kwamen om het Heilig Sacrament te vereren. Het is ook vanaf dat moment eigenlijk een behoorlijke pelgrimage geworden. Heel veel pelgrims uit de verre omgeving die kwamen naar Meerssen. En toen in 1465 de kerk in brand stond en ook nog die kerk uit het tabernakel gered werd uit een brandende kerk, toen was die pelgrimage nog veel meer. Dat is dus ook eigenlijk het begin geweest van de hele pelgrimage. En ontzettend veel mensen hebben in de loop van de eeuwen deze kerk bezocht. Het is dus eigenlijk voor het Heilig Sacrament is het een heel bijzonder gebeurtenis geweest. En nu, 8 eeuwen later, staat het wonder centraal tijdens de processie. Nou, we gaan om het andere jaar één keer door Meerssen Centrum en Meerssen West. Het jaar daarna gaan we vanuit Meerssen Centrum naar Raar. Dit jaar wijken we daar vanaf en we blijven eigenlijk in het centrum en naar Meerssen West. Bovendien zijn in deze processie veel meer groepen. Daar komen onder andere broederschappen vanuit omliggende parochies. Doen een paar muziekkorpsen aan mee. Dit jaar is speciaal de processie dat we van de ondernemingsraad 400 sacramentsvlaggen ter beschikking hebben gekregen. Die gaan we door de route worden die allemaal bevestigd. We hebben van de ondernemingsraad etalages gaan we inrichten in het kader van het bloedwonder. En we hebben, er worden zandlopers gemaakt. Richting synagogepensioen wordt een extra zandloper gelegd. Op de markt is altijd standaard. In de Kookstraat wordt een zandloper gelegd. Dat zijn eigenlijk de extra dingen wat we extra doen ten opzichte van andere jaren. De broedermeesters roepen op om de vitrine te versieren met beelden, kruisen, kaarsen of bloemen. Meer vandaag gaat de processie live uitzenden tijdens een speciaal programma.